Goedemorgen. We zijn hier in Oosterland en we zien de eerste paarden al langskomen. De eerste, de vierjarige voor graadverhoging in ring 2. Goedemorgen Oosterland. De keuring, we hebben vorig jaar in Nisse moeten keuren. Omdat het hier allemaal niet doorging, hebben we het laatst daar nog geweest. Gaan we misschien weer ooit terug. Maar we zijn blij dat we hier op de Zeeuwse dag van het paard toch weer kunnen keuren met onze fokdag. En ik sprak zojuist al met iemand en die zei van ja, eigenlijk heel bijzonder. Want jullie hebben als fokvereniging 2 fokdagen. We hebben er natuurlijk eentje hier in Zeeland. En we hebben er eentje in Brabant. In Schijndel is dat sinds kort. En daar zijn we wel heel blij mee natuurlijk. En dat heeft te maken met het feit dat we ooit gefuseerd zijn met Zeeland. En destijds ook nog met Limburg. En die zijn weer afgescheiden. En zodoende heten wij ook de fokvereniging Zuid-Nederland. Oosterland is altijd een hele mooie. Eerste fokdag van het jaar. En we hebben bijna alle rubrieken gevuld. We hebben in ieder geval, en dat is de moeite van het bekijken waard. We hebben in ieder geval een hele mooie rubriek. Driejarigen. En daar verwacht ik ontzettend veel van. Als ik de afstammelingen bekijk, dan denk ik van nou, daar zitten wel een paar kanjers tussen. En we hebben een hartstikke mooie grote groep hengstveulens en merrieveulens. En ik zag ook nog 4 tot en met 6-jarigen voor graadverhoging. Dus dat is ook zeker de moeite waard. Dus de mensen die nog willen, die zijn nog zeker welkom hier in Oosterland. Maar het is natuurlijk een stukje rijden. Ik weet niet waar je vandaan komt. En anders volg in ieder geval hier bij de livestream alles wat hier vandaag gaat gebeuren. En wat ik zojuist al zei, het is eigenlijk heel mooi dat we heel veel paarden gaan keuren. En daar zijn we heel druk mee bezig de hele dag. En uiteindelijk eindigen we natuurlijk met 2 paarden. En dat is de kampioen en de reservekampioen. En ik zou bijna zeggen, daar kijken we al naar uit. Niet helemaal, wel, we willen ze natuurlijk allemaal graag zien. En ik wens iedereen een hele fijne dag.
van de wijk weer. Ja, die drukt hem er wel door. Ja. Die vriendin van haar. Die vriendin van haar. Zij, ja, heet ze Kenna Becker. Nee? Niet Kenna Becker. Nee, weet ze niet. Dat is de vriendin van haar bekend. Dat is Bert en dat is in de diepe toestand. Ja. Mooi hè? Weet je wat is? Mogelijk zit er een hietje. Dat is de vader van de lucht of waarom is het eerst? Ja, dat is super verliefd. Oh, ja. Dat familie Meijnders. Ja. Moet je helpen? Tegenwoordig coach zogenaamd, hè? Je kan ook bij de vakvereniging kunnen wij een wegwijs naar de maatregelen. Ja. Dat is alleen. Ja, hij tegenwoordig kan ze naar elkaar te verwoorden. Hoe komt het bij jou uit de buurt? Voor mij niet. Nee, dat is mijn broer. Ik ga naar Zeeland, ik kan er mee rijden. Ja, ik vind hem niet koud. Ja, met de stokapparat vind ik hem niet steken niet. Maar uw lopen? Ja. Heb jij ook een veel? Nee. Ik heb vorig jaar al gedacht naar de kust. Oh? En dan ben ik ook nog aan het komen. Meneer Jorgenberry, die heeft dan nooit de dek gestuurd. En nou voor de dek wordt het niet opgestuurd. Dat is nou volgende week. Dat is 18 jaar. Ja. De dek bij Bossen.
Ja, dat wel natuurlijk. Ja, dat je dat... Goedemorgen. Onze eerste groep is klaar. Opnames, 4 jaar en ouderen. We hebben nummer 31 opgenomen in het stamboek. En nummer 30 is premiewaardig, die mocht terugkomen. Nummer 30 is een paard met een voldoende edel hoofd. Zou iets meer nek kunnen hebben. Heeft een verticale hals. Die ook een goede schouderligging heeft. Een sterke bovenlijn. Misschien ietsje strak op zijn lendenpartij. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. En ook iets minder hellend mogen zijn. Het achterbeen is voldoende droog, maar is iets sabelbenig. Voor is hij wat week gecoat. Het paard stapt ruim en is daar ook voldoende krachtig in. In draf zou hij iets meer souplesse mogen hebben. Ook het achterbeen meer onder het lichaam mogen plaatsen. En zou hij ook meer lichaamsgebruik mogen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Maar heeft voldoende punten voor voorlopig ster. Dus hij is voorlopig ster. Ja, dat dacht ik niet het eerste ronde met elkaar. Dat is even een keer... Nou ja, ik vind het een beetje tweedelig. Je bouwt dan een beetje af van het deel. Ja, dat is niet goed. Oké. Nee. Dit zou de buiten trekken. Ja, dat bedoel ik. Ja. Wat je aan de uit, hè?
Hoi. Hoi. Koud? Ja, wij ook trouwens. Die hoeft geen broekje. Nee. Ik heb ook mijn jasje nog gewisseld. Ik had denk deze meer reserve, maar... Maar dat horen daar niet. Oh ja, dat weet ik niet. Kijk met die mannen wat anders op de daar. Ja? Dat is ook wel aan. Dat is echt wel. Daar ben je. Oh ja, ja. Oh, ja. Meestal wel. Ja, nou, dat is... Maar, Gelukkig zou iets meer aandachtstraal kunnen hebben. Nou, in hoop. Gebouwd. Groeikruislegging. Een beetje overtoog en ook zijn voorbijstand is hier even gewoon trainen. Stap is voldoende en de beweging ligt erop, zou je nog meer overrichting kunnen hebben. Want je kunt doortrainen. En dan hebben we ook nog Een beetje lang, hè, vandaag. Een beetje lang. Steeds als je voor de zomer dus eigenlijk nog 3 jaar gekost. Als je hier staat, De dood. Heb ik wat gemist? Op paard? Oh ja. en nog een beetje. En dan moet je Ja.
zee, hè? Hele aparte auto altijd. Wie is er? Ja, aardig man. Oh ja. Oh ja? Helpen opbouwen en afruimen, dat soort dingen. Ja, is wel lekker. Ja, oké. Nou, staan bij jou? Nee, maar dan heb je dus vast. Dan hou je de beugels vast. Ja? Ja, hè? Wie heeft ze mee dan? Waar is Adrianne dan? Oh, ja, daar Rustig aan, hè? Niet te gek. Niet te gek. Goed. Ik dacht, hij zou je harder aanjagen. Dat is jouw schuld, Piet. Ik verstond het ook hoor. Ja, hè? Dat is
Dat is Fries. Dat is een eerste training bij de bereidingswerk. Dat is partijgezellig. En Tijmen Zoon en een badlummer. En Poppel hebben de Jan van Oosten afgegeven. Van harte gefeliciteerd. Nou, een randje komt er nog omheen. Zelfs mijn huis nog mee. Dat is nog nooit. Leeftijd.
Harten. Kom maar al een beetje tegemoet. Goedemorgen. Wat opgenomen staan.
We staan hier aan de ring in Oosterland, de fokdag van het Friese Paard Zuid-Nederland, afdeling Zeeland, op de Zeeuwse Dag van het Paard. En ik heb hier naast mij Sylvia Rijkers en zij is onze kerstverse coach. Sylvia, heb je al iets moeten doen vandaag? Jazeker. Mensen zijn toch nieuwsgierig wat er allemaal in de ring gebeurt. Ze willen graag weten wat er hoe de plaatsing gaat. Ze willen weten hoe de voorbereiding met het veulentje zeg maar, op de keuring, hoe dat gaat, wat ze moeten doen, waar de jury op let. Ja, ze zijn eigenlijk wel heel nieuwsgierig naar allerlei zaken rondom de keuringsring. Leuk. Nou, dit is dus wat we nu voor het eerst organiseren. We merken dat er best vaak mensen zijn die eigenlijk heel weinig weten van wat hier gebeurt. En soms ook voor het eerst pas met een paard komen. Dus vandaar dat we coaches hebben ingesteld. En als het goed is, om 11 uur gaan we dan ook nog een rondleiding doen. Zeker, het lijkt mij heel erg leuk om mensen wat uitleg te geven rondom de keuringszaken. En ja, over de plaatsing nu, met de vooropstelling, het nabespreken van de paarden door de jury. Hoe dat allemaal in zijn werk gaat. Dus ja, super. Nou, we zijn daar dus dit jaar als fokvereniging voor het eerst mee begonnen. Om coaches in te stellen. Dus ook, dat is niet alleen bij de fokdagen, maar ook door het jaar heen kunnen mensen vragen aan ons stellen. En dan ja, wijzen we die toe aan onze coaches. Zijn er al vragen geweest eigenlijk, Sylvia? Zeker. Met name bij de veulentjesring was het nu net best wel druk. En ja, mensen willen toch willen weten de verschillen van hoe ze daar tegenaan kijken. En kan je er wat uitleg bij geven. En de termen die de jury gebruikt misschien wat meer verduidelijken. Want voor mensen die er niet zo heel veel nog kijk op hebben, ja, is dat belangrijk. Dus dan weten ze waar ze het over hebben, zeg maar. Dus Sylvia is een van onze 3 coaches die we hebben voor de fokdagen. Nee, trouwens, we hebben er zelfs 4. Dus nou, dat is heel divers kunnen mensen voorlichting krijgen. En willen we dan paarden kunnen selectioneren, zodat we naar 37 op en nog 34, 35, 32 en 33. Deze paarden zijn goed te kunnen selectioneren en worden op bal gezet. Dan is op de volgende plaats. Even wat langer laten stappen vanwege het lange gras. Het is wat lastig beoordelen om de stap. Dus vandaar dat jullie wat langer moesten lopen. Ik begin met nummer 33. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft wat zware kaken. Heeft een voldoende lange hals. Zou in de rug wat sterker en wat bespierder mogen zijn. Heeft een voldoende lang kruis, ook goed van ligging. Paard zou ietsje harder en droger in het beenwerk mogen.
ook iets correcter in het voorbeen. De stap is voldoende ruim, maar zou daar ook iets meer tact in kunnen hebben. In draf is hij ruim, voldoende opwaarts. Mag iets meer het achterbeen onder het lichaam plaatsen. Het paard wordt vandaag opgenomen met een derde premie. Dan heb ik nu nummer 32. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een iets recht neusbeen. Een lange hals die goed geplaatst is. Een goede schouderligging. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, iets hellend. De stap was bij dit paard wat een probleem. Hij zou ruimer moeten stappen, wat resoluter. In draf heeft hij een mooi voorbeengebruik. Maar dan zou je iets meer mogen reizen in het front. En het achterbeen ook iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Maar hij heeft een mooi exterieur. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 35, ook een paard wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer neklengte mocht hebben. Heeft een lange hals. Heeft voldoende schoftontwikkeling. De rug is voldoende sterk, maar zou kruis-lenden aansluiting sterker mogen zijn voor een 3-jarig paard. Is wat hellend in het kruis, heeft daar wel een lengte. Paard wat correcter in het voorbeen zou mogen zijn en is nogal wat sabelbenig. De stap is ruim. En ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf was hij voldoende opwaarts, maar het achterbeen zou iets meer onder het lichaam mogen worden geplaatst. Vanwege de bouw en het beenwerk wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 34, een lang gelijnd paard met een edel hoofd. Een lange hals die goed geplaatst is. Het paard is voldoende sterk in de rug. Zou kruis-lenden aansluiting misschien voor een 3-jarig paard ook iets sterker mogen zijn. Kruis is iets kort, zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft een lang voorbeen, is hoogbenig. Het paard wat goed stapt en in draf was hij opwaarts met veel zweefmoment. Het paard wordt vandaag opgenomen, ster met een tweede premie. Krijgen we nummer 37. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is goed geplaatst. Is ook voldoende lengte. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Het paard zou misschien iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. En ook iets correcter in het voorbeenstand mogen zijn. De stap was ruim. Maar zou iets meer tact kunnen hebben. In draf was hij met een sterk achterbeen. Had veel souplesse in zijn lijf. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, al goed. Eerst de derde premiepaarden, even een
van harte gefeliciteerd. Een applaus is op de plaats. De prachtige bescherming is erbij. Erop op. De volgende 3 jaar met de vooropstelling. Ja, ik wil u voorstellen aan de burgemeester van Schouwen-Duiveland, Jack van der Hoek, die graag de Zeeuwse Dag van het Paard wil openen. Ja, dat doe ik heel graag op verzoek van de organisatie. Iedereen die meekijkt, hartelijk welkom bij die Zeeuwse Dag van het Paard. Met heel veel disciplines, allerlei vormen wordt hier de paardensport bedreven. Dus iedere liefhebber komt op Schouwen-Duiveland hier in Zeeland aan zijn trekken. Het zou de 53ste editie moeten zijn. Het is de 51ste editie na een zeer geslaagde 50ste. Waarbij ook het Koninklijk Huis aanwezig was. Waarbij we ook prachtige koetsen vanuit het departement hier hebben gezien. Vandaag schijnt de zon niet. Maar zijn er wel heel veel deelnemers. Heel veel mensen die komen kijken. En ik wens hen allemaal een hele prachtige Zeeuwse Dag van het Paard. Met voor iedereen een leuke belevenis. Zowel op, naast of achter het paard. Allemaal een hele fijne dag en de dag bij deze geopend. Dankjewel. Met z'n allen achter elkaar volgorde zodat jullie alvast een soort vergelijking en een indruk van hebben. Oh, rustig, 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 rustig. Rustig. Goed.
Wie had er een keer? Oh.
Met de trekkers eraf gesleept. Ja. Dat was een soort slurf. De trekker willen en dat was 10 meter breed. Van onze blijf op de weg. Rustig aan, Jan. Ja, maar die komen niet echt vragen. Lijkt ook veel meer wetens. Niet te veel, niet te veel, niet te veel. Afblijven, stop. Afblijven, afblijven. Afblijven. Afblijven, goed zo. Goed zo, goed die braaf. Stop, goed zo. Net extra bij, hè? Ja, inderdaad. Kijk, de mist af. Zeven van ons heeft een goede telefoonstem. Er zijn aardappelen, die zijn nog zo. Ja, die zijn uitgereden. Vanaf half februari denk ik dat het bij elkaar 25 mm. Dat is veel te slecht. Nee, wij reden vanmorgen echt straal weer. Ze eten hier niet af, ja, dat gaat echt leuk. En mag even terug weer, dat Ja, maar dat is het verschil. Voor mij 18.000, kijk, dat is de auto's wel. Voor de gelukkige eigenaren van een wensenbeurt was die eerste aan het eind van het ochtendprogramma wordt worden uitgenodigd voor de kampioenschap en uiteindelijk maar in ieder geval aan het einde van het ochtendprogramma wordt bekendgemaakt welke eerste twee toegevraagd worden voor het kampioenschap. Dat is nog even geduld. Ik wil door.
de ring komt en moet wachten tot je primering is. We noemen het niet gelijk de koningin en rubriek. Super spannend moment. De jury beraadt zich nog. De paarden die nu terug zijn in de baan hebben de stelling gereden, dat twee dagen. Nog afwachten wat het wordt. We beginnen met nummer 41. Zet hem maar even voor me. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouderligging is schuin, heeft ook een sterke bovenlijn. Kruis is wat kort en hellend. Paard zou iets correcter in de voorbeenstand mogen zijn. Paard wat in stap, wat moeite heeft met tact en ook met de ruimte. In draf was hij opwaarts, had hij ook een heel goed achterbeen gebruikt met veel zweefmoment. Vandaar dat hij ook een derde premie krijgt vandaag. Dan krijgen we nummer 43. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een verticale lange hals die goed geplaatst is. Schuin schouder. Ook een sterke bovenlijn. Kruis is lang en ook goed van ligging. Paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Is ook wat kortbenig. Een paard wat heel goed stapt. Ruim en goed door zijn lichaam stapt. In draf blijft hij wat neerwaarts. Zou je het achterbeen misschien iets meer onder het lichaam kunnen vouwen. Had wel veel zweefmoment daarin. Vandaar dat hij ook vandaag wordt opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 38. Een langgelijnd paard. Een edelhoofd. Ook een hals die goed geplaatst is. Lang is. Een goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft een mooi lang voorbeen, goede achterbeenstand. Paard wat ook goed stapt, ruim stapt, met veel lichaamsgebruik daarin. Paard draaft met veel zweefmoment, ook ruim en opwaarts. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een eerste premie. Ja, en dan is de premie natuurlijk ook al bekend van nummer 40. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou misschien iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die goed geplaatst is, ook een goede schouderligging. Een sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Paard wat in stap misschien ietsje ruimer zou kunnen zijn, maar het paard draaft heel gemakkelijk. Sterk in het achterbeen, achterbeen gaat goed naar voren, veel zweefmoment. Krijgt ook een eerste premie. Gefeliciteerd. Nou, een prachtig resultaat van deze rubriek. 2 eerste premiepaarden.
Lelyster en dan nog een derde training. Prachtig. We hebben dus ook paarden voor het kampioenschap vanmiddag. De eerste twee paarden gaan ze naar 40. Worden allebei uitgenodigd voor de rubriek van kampioensrubriek, de beste driejarigen vanmiddag. Dus daar kijken we alweer naar uit dat we daar weer net twee mooie kandidaten voor hebben. Getrouwd nummer 43 kreeg een tweede training en getrouwd nummer 41 derde training. Eigenaren van hartelijk proficiat. En als de linten aangehangen zijn, kunnen we een goede ereronde doen. Met applaus. Ik nodig jullie uit voor een ereronde, helaas zonder muziek, maar het mag niet minder zijn daarom. Applaus voor deze twee prachtige eerste trainingpaarden. Een tweede en een derde training. Nou, we kunnen met trots op zijn hier in Oosterland. Dit keer echt twee mooie gevulde rubrieken van driejarigen. En met ook het resultaat wat we echt mag zijn. Verheugd op ons op vanmiddag. We zien de paarden graag terug. Getrouwd nummer 40 en getrouwd nummer 38. Beide terug voor beste driejarigen. Verkiezing van de beste driejarigen. Hey Jan-Hein, eerst gefeliciteerd met je verjaardag vandaag. Oh ja, ja. Oh, dat is inmiddels rondgegaan. Nou, leuk. Ja, dan zeker in de 6, 7 jaar, dan ben ik inderdaad jarig tijdens de Fokdag in Zeeland. De Zeeuwse dag van het paard. Dankjewel. Dankjewel. Alsjeblieft. Jullie hebben vandaag ongeveer 50 paarden ingezonden. Mooi aantal voor de Fokdag. Ja, super. Zeker voor Zeeland. In Schijndel hebben we er van de zomer natuurlijk wel wat meer. Maar voor een prachtige fokdag, gewoon een intieme fokdag, die past bij de Zeeuwse dag van het paard. Waarin natuurlijk allerlei rassen aan bod komen. We hebben het strekpaard, we hebben de chetjes, we hebben de fjorden, de haflingers. Die ieder hun eigen keuring organiseren. En het leuke is eigenlijk, we zijn toch eigenlijk allemaal liefhebber van ons eigen ras. Nou goed, en wij zijn er natuurlijk van de Friese, maar ik zie ook het enthousiasme bij de andere paarden. En dat vind ik net zo mooi als van de Friese. Als ik die Zeeuwse trekpaarden zie en ik zie, dat is natuurlijk de cultuur, de Zeeuwse cultuur. Dat is ook hartverwarmend. Prachtig hè? Ja. En een pleidooi natuurlijk voor de Fokdag. Ja, dit is niet alleen de Friese paarden, maar een fokdag is toch echt, dat brengt ons samen. Zo moet ik het eigenlijk zeggen. Maar we zien ook alles. We zien alle leeftijden. Zijn we bezig hier op de achtergrond al met 4 tot 6-jarige merries voor graadverhoging. We hebben net een paar prachtige eerste premie 3-jarigen gehad. Dat is genieten. We hebben prachtige kwaliteit. Maar we kunnen ook heerlijk vergelijken. De veulens met de jaarlingen, de twenters, de 3-jarigen en nu de ouderen weer. Dus je krijgt alle leeftijden komen aan bod en geven een prachtig beeld van het Friese paard. Van veulen tot moeder alweer. Hè? Tot moederpaard. Ja. Dankjewel. Ja. Ja. Ja.
Die hebben wel eens gereden. Eentje. Ja, nee, net verkocht, hè. Ja, de merk. Ja, die anders. Met die oren. Ja. Ja. Verder op een lijn. 4 jaar een oudere stamboekmerries voor graadverhoging. We hebben nummer 44, een merrie met een edelhoofd, een lange hals die iets horizontaal is. Goede schouderlegging, ook een sterke bovenlijn, misschien ietsje strak op die lendenpartij. Heeft een lang kruis wat goed van ligging is. Het beenwerk is een beetje sabelbenig en is wat toontredend. In stap is hij ruim, wel voldoende ruim. Zou hij iets actiever mogen zijn en iets makkelijker door zijn lichaam mogen stappen. In draf blijft hij wat op de voorhand. Zou het achterbeen meer onder moeten treden. Vanwege zijn bewegingen krijgt hij vandaag een derde premie. Maar hij heeft genoeg punten voor voorlopig ster. Dus hij wordt voorlopig ster. Een goede test afleggen en dan kan hij ster worden. Stapje vooruit. Ja, hè? Ja. En er komt nog nummer 44 die voorlopig is geworden. Dat betekent dat hij nog een test moet lopen. En daar voldoende voor. Naast mij staat Tony van Hal. En Tony, wat is het resultaat wat je behaald hebt met je 3-jarige merrie? Nou, hij mocht net terugkomen, dus dat was al goed. Dus een stamboek wordt hij al, dacht ik. Dus, nou, en nou is hij toch sterk geworden met een tweede premie. Hij stond op de derde plek en ik ben er blij mee. Er zijn altijd betere, want er zaten 2 eerste premies bij. Maar ik vond het goed. Dus resultaat, blij zeggen ze wel eens ooit. En had je dus merrie zelf gefokt? Jazeker, ik heb de merrie zelf gefokt. Ja, uiteraard 3 jaar geleden. En ik heb de moeder verkocht aan Marianne van Oorschot, hier in Achthuizen. En 2 sterrenmensen heb ik eraan verkocht. Dus 2 zusjes van elkaar. En vandaag kreeg Marianne gelukkig met haar merrie, of hengsteulen ook een eerste premie. Dus dat is allemaal ook een beetje mijn veulentje, zeg ik dan. Dus je zit toch een beetje, hoort er een beetje bij. Dus ja,
blij zeg ik nog een keer. Maar je hebt hem dus eigenlijk, je hebt het paard zelf gefokt en je hebt hem ook aangehouden. Hoe kwam het dat je besloot om hem te houden en te zeggen van nou die hou ik totdat hij 3 is? Nou, het eerste, het karakter. En ook uiteraard het papier is goed, heel goed zelfs. En de lijntje is ook vruchtbaar, zo moet ik zeggen. De moeder Wardipol, dat is dus de kroonmerrie, dat is de moeder van deze, dan deze 3-jarige. En, sorry, dat zei ik verkeerd, de oma is dat. En ja, altijd meteen denken, raak, dat zijn dingen die meespelen. En het papier speelt mee, daarom, en karakter. Maar het was niet de eerste stermerrie die jij gefokt hebt volgens mij, hè? Weet je hoeveelste dit nu is? 10, 20, dat durf ik niet te zeggen. Maar we hebben ook, die heeft bij de Demro Stables gestaan, Tjitske van de Hamerspoel. Daar ben ik dan ook wel trots op. Die is model geworden en die heeft alles bereikt wat er te bereiken is. En helaas is ze met 15-jarige leeftijd overleden. Maar dat was de enige merrie die alles bereikt had en levend was. Nou, maar dat is ook wel mooi. Die is ook van Hamerspoel, dus die zijn er wel veel geboren. Zijn niet allemaal ster geworden, maar toch wel een enkele. Nogmaals van harte proficiat, Tony. Geniet ervan. Bedankt je voor het gesprek. Fijne dag nog. Ja. Hij doet het nog wel eens. Ja, ze was op drachtig voor het Nou, dus ja. Dus ze kreeg het er cadeau bij. Zij waren samen nog een uitdaging. Het is een uitdaging. Oh, dat maakt wel.
kijk, kijk. Daarom zeg ik, ik vind het echt mooi. Wat er een ander van vindt. Wat hebben we al steeds gedaan? Wij zeggen, ik heb het toch uit zijn. Voor al uw meningen. Geef een Henk. Maar ik zag wel, dat is een aardig schaap. En ze doen ook solariums. Alles wat met huisvesting te maken heeft, hè? Ja, nee, dat gaat zeker. Maar mooi ben ik, hè? Ja, dat wel. Natuurlijk, je moet voor wat zijn. Ik ga lekker, ja dat wel, maar ik ga lekker weer precies doen. Nou, dat is goed. Maar het is er ook eentje wat mag geen mensen Lekker wedstrijdjes gaan zo. Ja, en dan kan ik gewoon even. Het is in ieder geval meer rust als toen bedrijf wordt hartstikke. Het is wel een uitdaging. Ja, alleen dat het niet van de baan is. En dan nog goed zijn. Samen wat fris en iets anders dan een paar weken meer. Die hebben natuurlijk een hele andere Dat weet ik ook, dat is ook wel. Maar je bent niet wel, denk ik. Heel mooi. Rustig aan. Rustig aan. Het ding in de serie. Ik zat wel ja, dat zijn niet echt. Alles valt niet zo. En die gaat echt supergoed. Het was veel groter op haar hoor. Ja, zeker beter. Pieter Wijnberg. Ah, bij Pieter is er net. Pieter Wijn. Ja, daar. Ja. En als het dieper valt, mag je hem ruimen. Ja. 6 weken. Krijg je altijd wel een goede staan. Ja? Ja, je mag zo eruit. Ja, maar dan krijg je net een slag. Ja, dat is natuurlijk geen beetje. Ja, hij wil er wel altijd overhouden. Ja, kijk. Maar deze die doe ik niet meer weg. Ik vind het zo'n leuk ding. Ze is zo lief, ze is ook geen kwaad. Nee, echt op mijn wat is de fout? Is er gedaan? Staat op het papier. Ja, Hoe lukt het die dingen? Helemaal in balans. Ja, dat zijn die Mooi bezig. Het is mooi bezig. Ja. Ja. Nee. Dat zag er helemaal niet uit dat je snel op te duiken. Zeeland is heel net mooi. Hier in dit gebied hebben we 4 jaar fijn. Dat is Zeeland, hè? Ja, ik heb niet gehoord dat we niet meer terug. Dat blijft heel mooi. Maar, ik meen er geen wind, dat Pieter zo. Vanmorgen valt de sloot om wel even te rijden. Ja, maar ik wist niet of het daar zou komen. Nee, dus ik nam geen risico. Ik denk, dan hebben ze een boekje van 4. Achteraf had ik dat niet moeten doen. Dan had ik het zelf ook niet mee moeten nemen, je boekje. Dat gebeurt. We moeten overleggen of we een stamboek of zo. Ja, ik denk dat dat is goed. Ik heb een beetje. Nou, het is sterk. Daar ga ik zelf
Maar dat was had ik van tevoren. Pieter die wou, ja, dat mooi weer. Pieter zei, dat gaat een stijl worden. Dat gaat echt een mooi stijl. Dus dat had ik ook helemaal niet verwacht. Het idee is zoals het altijd is. Net op de ja. Zo'n paar. Erbij. Ik zal ja een avond tegen. Nee, klopt. Ja. Willem die stond net op 1. Van de kort is het op 2. Want die van Willem was meer bord en paard zijn om te zien natuurlijk, maar de beweging was die van de kort was zo fabuleus. Dat was echt geweldig. Dat is de mooiste gezien. Kan je dansen dan? Ja, maar moet Kun je nog steeds dansen? dus nou heb je het bord nog Oh nee, bij ons, ik had wel... Nee, ik was 60 plus, dus ik kon nog wel een half zo. Maar dat kan straks nog. Wat? Wie wil gaan wennen? Straks wel even. Eerst even werken. Doe het maar op het bed stellen, normaal. Ja, maar dan gaan ze toch niet meer op slot kunnen en kost verder doen. Dat gaan ze toch niet meer doen? Ja. Nee, dat moet je 2 weken. Ja. Ja, nee, tot morgen. Wat niet? Maar er moet wel iets doen. Ja. Zeggen dat probleem er niet is, zoals in Caroline van de Plas, daar ben ik dus zelf tegen. Ze zegt kom maar met Het rapport dan heeft die is zo goedkoop als voor En dan allemaal lekker opschrijven voor de Haberstraat en dan bouwen. moet ergens hier te groot. Te groot. Ja, dit is niet zo nauw.
John zat dan ook, dus de rest gaat erbij. Dus. Oh, dat weet ik niet. Zeeland is normaal natuurlijk. En dan die heftige polder hebben ze van de week gezeten, dan mag je maar toch onder water. Referentpresentatie. Triple A Sport Elite. In 3 disciplines. Ja, dankjewel. Je hebt de handen wat vol met 2 microfoons, maar ik moet met mijn mond spreken, dus dat moet wel gaan. We beginnen met nummer 46. Een paard wat edel in zijn hoofd is. Heeft een hals die misschien iets meer lengte zou kunnen hebben. Is hij stijl in zijn schouder.
Hij is voldoende sterk in de rug. Kruis-lende aansluiting zou je iets geslotener willen hebben. Paard wat goed stapt, ruim stapt. In draf zou je hem graag wat meer door zijn lichaam zien draven. Hij zou wat meer souplesse kunnen hebben. Maar vandaar dat hij vandaag ook niet wordt aangewezen. Hij zou beter moeten draven, met iets meer souplesse. Dan krijgen we nummer 48. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Ook een lange hals heeft. Iets horizontale hals heeft. Is voldoende sterk in de bovenlijn. Misschien ietsje strak op de lendenpartij. Kruis is wat hellend. Beenwerk zou ietsje droger mogen zijn en ook iets minder krom. Het voorbeen is voldoende van lengte, ietsje hol. Het paard wat voldoende stapt en in draf ook voldoende zweefmoment heeft. Ook het achterbeen voldoende onder het lichaam zit. Maar voor een eerste premie willen we toch iets meer souplesse zien. Dan krijgen we nummer 47. Ook een paard met een voldoende edel hoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Ook ietsje stijl in zijn schouderpartij. De rug is voldoende sterk. Kruis is lang. Paard zou ook iets meer kwaliteit in zijn achterbenen mogen hebben. Is iets voos. Paard wat voldoende stapt, ook ruim stapt. En in draf ook voldoende het achterbeen onder het lichaam plaatst. Maar voor een eerste premie willen we toch iets meer kwaliteit in de benen zien. Nummer 49. Een paard met een edel hoofd. Zou iets meer nek kunnen hebben. Heeft een voldoende lange hals. Is iets gerekt in het middenstuk. Kruisje zou wat meer lengte mogen hebben. Paard heeft ook voldoende lengte in de benen. In stap zou de paard iets ruimer mogen zijn. Ook iets kordater mogen stappen. Paard is een draf. Ook voldoende opwaarts. Heeft daar ook voldoende achterbeengebruik. Maar voor een eerste premie willen we toch iets meer souplesse en iets meer ruimte zien. Stap en het vest. Telt hij niet mee? Jawel. Die heeft hij achter. Die heb ik meegenomen. Dan hebben we nummer 45. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn. Heeft een lange hals die goed verticaal is geplaatst. De schouderligging is goed. Paard is ook iets strak in de bovenlijn, ook iets strak op de lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Heeft een voldoende lang voorbeen. Paard zou ook iets droger in het achterbeen mogen zijn. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf heeft hij voldoende ruimte. Heeft hij ook voldoende zweefmoment. Maar voor een eerste premie willen we toch iets meer ruimte zien en ook iets meer ras zien. Ja, ik vind het een hele leuke meid. Ja, mooi paard. Ja. Oh ja, dan maken we er ook gelijk een proficiat van. Zou ik maar even de kant. Want dan is de familie erbij. Oh, wacht, ik moet hou jij me even vast. Van 2021 missen Patser Oh ja. van waarbij. Oh, en
Kijk, Wat van de Waalhoeven was het? ja, nou, dat is wel beter, want anders gaat hij verdroogd mee. Maar je Onze mag vanavond fokvereniging mee. die geeft elk jaar een bord aan alle beste rubrieken. Dus in dit geval was het beste hengstkleuren. Leuk. Nou, dankjewel. Dankjewel. Dan gaan we verder. Als je hem daar neerzet, je pakt hem. Ja, dat doen we hier. Peter. Officieel Peter. Peter, doe zo. Officieel. Nou, maar zie. En we hebben nog bloemen voor Peter. Die mag jou, hè? Ja. Oh. Doe zo, kun je er zo vasthouden? Ja, een beetje. Ja. Maar Zie maar, we zijn nog niet klaar. we zijn nog niet klaar. Peter, blijf rustig staan, want het wordt een servies. Ja. Het was ook, hadden jullie de beste merrieveulen, de jeugdkampioen, de reservejeugdkampioen, Quinty PD van de Zwarte Pronker. Ook in eigendom van Peter en Denise de Moermeester. Alsjeblieft. Nou, dan mag jij vasthouden. Ja, die hou ik vast. Deze, doen we deze zo. Doe ik zo. We kunnen dadelijk kan nummer 10 de baan verlaten en mag Twan van Raapshille een rondje draven. Hij zal dan de baan verlaten en vervolgens kan nummer 10 binnenkomen en een rondje draven. En dan komen ze allebei weer binnen en dat zal de jury tot een uitspraak komen. Dus catalogus nummer 4, graag binnen blijven. Ik kan niet terug van huis. Moet even kijken, want we hebben voor de ene hebben we dat ene nummer opgegeven, voor die andere naam. Even kijken. Nee, die nummers kloppen. Nou, Twan die leeft er zin in. Die nummers zijn kloppen. Verschillend. Dus dan moeten we alleen even kijken wat Ze deden. dan ga ik dinsdag even naar het kijken. Ik snap de dingen niet. Dus Twan van Raapshille, een zoon van Teun, uit een Johannesmoeder van stal Bellefleur. En ik gefokt en in eigendom van de familie Schrouwen in Strijen-Sas. De KPN dingen daarvoor. Ook bekend als van het opfokstation Raapshille, naar de naam waar Twan ook naar vernoemd is. En dan willen we graag catalogus nummer 10 in de baan. Vulcano F. Vulcano is een zoon van de jonge hengst Auwert. En is geboren uit een tjalkenmoeder. Overigens niet de merrie die hier nu bij het veulen loopt. Dat is een pleegmoeder die de zorg voor het veulen op zich genomen heeft. Gefokt en in eigendom van de familie Rijmakers in Geffen. Nou, dat is een heel snel rondje, dit paardje. Beide veulens mogen terugkomen. Even op catalogus-volgorde. En dan geef ik de microfoon aan Piet Bergsma. 2 microfoons. Soms is 1 wel makkelijker, maar goed, we doen het met 2. Nou, we hebben 2 mooie veulens terug. Wat zijn de nummers? 4 en 10. Ook 2 veulens met heel veel ras, goed gebouwd. Ook beide goed stappend. Veulens die lenig door het lijf lopen. Maar ja goed, er kan maar vandaag maar 1 de beste zijn van deze 2. We hebben een veulen gekozen wat het dichtst bij het ideaalbeeld komt. Er is misschien ietsje stijl gekoot achter. Maar hij stapt wel heel gemakkelijk door zijn lijf en hij draafde. Ook makkelijk schakelend. Goed zijn hals dragend. Goed zijn lijf gebruikt. We hebben gekozen voor het beste hengstveulen, dat is nummer 4.
Dus dat is nummer 10 gewoon de reserve van deze twee. Dus, beste hengstveulen is Twan van Raapshille. Mooie jonge Teun. Ook nog een jonge hengst. En reservebeste is Vulcano R, de jonge Auwert. En dan wordt de sjerp omgehangen. Is er ook een reserve lint? Is er een lint voor of niet? Ja, vraag maar even. Ik ga heel even aan. Ja, vraag maar even. Ja, natuurlijk ook de felicitaties voor de eigenaar of de fokker van de merrie. De van stal Bellefleur. Dus de voorbrenger was ook de fokker. Dat is een mooi geheel. Okay. Felicitaties voor de reservekampioen. En mooie plaatjes voor de eeuwigheid. Eeuwige in roem. Nou, daar gaat hij. Laat het nog een keer goed zien. Voormoeders uit. Dus je even laten zien dat je het verdiend hebt. Beste hengstveulen 2022 Oosterland. Twan van Raapshille. Applaus. Niet door de tent. Ja, dankjewel. En 2, de jonge Auwert. En dan wil ik graag in de baan de catalogusnummers 23 en 24 voor verkiezing van het beste merrieveulen 2022. Een jonge Ime uit de Schalkenmoeder en gefokt in een eigendom van de familie van de Mulmeester, Peter en Denise uit Henkensand. En dan als tweede catalogus nummer 24, Tjanne Flantje P. Een jonge Tiede uit een Hesselmoeder, gefokt en in eigendom door de heer Peters uit Hogeloon. Een mooie lange lijn die bij de familie Peters gefokt is. En allemaal in dezelfde trant. Want Tjanne Flantje is weer de dochter van Flantje Kwantje. En aan deze namen is de fokkerij van de familie Peters heel herkenbaar. Dan mag catalogus nummer 24, Tjanne Flantje, mag de baan verlaten en gaan we een rondje draven met Vaya PD van de Zwarte Pronker.
Nou, lekker los van de moeder. Vaya PD van de Zwarte Pronker. De moeder is stamboek model Sport A. En de naam Hanna uit Amen. Een tjalkenmerrie. Waaruit dan deze merrie is gefokt. Nou, dat blijkt een goede combinatie te zijn. Mag even de baan verlaten en dan willen we graag Tjanne Flantje P. Nummer 24 in de baan. Nou, Tjanne Flantje P. weet de weg ook wel te vinden. Nou, deze Tide dochter loopt ook lekker vrij voor moeder uit. Moeder Flantje Kwantje P. Een ster AA-merrie uit Hessel. En Jan Peters uit Hogeloon mag er trots op zijn. Graag allebei terug in de baan. En allebei even op catalogusvolgorde achter elkaar stappen. Dan geef ik de microfoon weer over aan Piet Bergsma, die het beste merrieveulen kan benoemen. En in dit geval is dat dan ook meteen de jeugdkampioen. En de ander is dan de reservejeugdkampioen. We gaan even kort door de bocht deze keer. Nou, 2 jonge dames terug in de ring, alle 2 een eerste premie. Een paar leuke veulens, goed gebouwd, veel resttypen. Eentje die is heel sterk in zijn rug. En de andere die zou misschien in het rugje ietsje sterker kunnen. Maar een veulen wat heel gemakkelijk stapt en ook heel gemakkelijk draaft met veel zweefmoment. De andere was wat rapper in het achterbeen. Die zou ook iets meer zweefmoment daar tegenover elkaar kunnen hebben. Het zijn 2 heel goede bewegers en ook 2 goede rasvertegenwoordigers. We hebben gekozen toch voor het veulen wat het meeste souplesse en ook het meeste zweefmoment in zijn draf had. Dus nummer 24 is het beste merrieveulen en is ook tevens jeugdkampioen. En nummer 23 is de reserve van het stel, reservekampioen, ook van de jeugd. Gefeliciteerd, een paar mooie veulens. Beste merrieveulen en meteen ook jeugdkampioen Oosterland, Zeeuwse Dag van het Paard 2022. Tjanne Flantje P, catalogus nummer 24, in eigendom en gefokt door de familie Peters. Ook geen onbekende in de kampioensrem. En de kwaliteit blijkt ook nu weer. En onze reserve, jeugdkampioen, Vaya PD van de Zwarte Pronker.
Het fokkers en eigenaars Peter en Denise. Eigenaren en fokkers van harte proficiat. En natuurlijk hier het dubbele lint. Nou, dat gebeurt niet zo heel vaak. Bijzonder. We hebben het 1 keer eerder meegemaakt dat de merries met veel kampioenslinten om in de baan kwamen. Dat was in het jaar van ons 40-jarig bestaan hebben we al onze oud-kampioenen toen teruggevraagd. En die droegen hun linten en soms meerdere. En sommigen hadden er wel meer dan 3. Met trots en het was een prachtig gezicht. Nou, dit zie je dus ook niet vaak. In 1 keer. De vraag is, komt hier nou nog een derde bij? Kan zomaar gebeuren. Als we ook nog een fokdagkampioen worden. We houden het spannend. Kijk eens naar mij. Goed zo. We hadden al net een mooie, maar deze is nog mooier, hè? En bijzonder om te zien dat de jeugd ook net zo enthousiast bij betrokken is. Hartstikke trots. En dan wil ik graag een ereronde. Als iedereen een veilige plek heeft gevonden. Oh, de anderen moeten ook nog even op de foto, sorry. Ja, eigenaren wel even zelf voorbrengen. Peter, zo hoort dat. Jij maakt er een traditie van. Daar gaat ze, onze jeugdkampioen. Janne Flantje P. Nou, maakt het waar. Lekker met veel schwung. Elastiek is het in de baan. Nog klein, maar groot in haar prestaties. Dat belooft weer wat voor de toekomst. Iets langzamer gaat dit. Maar mooi. Vaya PD van de Zwarte Pronker. Met Hanna uit Amer, voorgebracht door de eigenaar. Hij heeft er nog niet genoeg van. En ondertussen wil ik graag de 2 3-jarige eerste premiemerries, Carla van de Groene Steeg en Janneke van Schafer, alvast bij de baan. Om het volgende kampioenschap te doen. De beste 3-jarige. De top van de 3-jarigen. Vanochtend draafden ze zich in de kijker en haalden in de koninginnenrubriek het hoogst haalbare, de eerste premie. Iedereen zou hem willen en slechts weinigen krijgen hem. Nou, we zijn heel blij dat deze 2 hier op deze fokdag te zien zijn. Catalogus nummer 38 blijft in de baan en mag een ronde draven. Zal de baan verlaten en vervolgens zal catalogus nummer 40 de baan een rondje draven. Oh, willen we eerst opstellen? Sorry. Ja. We willen eerst een opstelling. Even de instructie. Wegstappen naar de hoek en dan aandraven. Dus even nogmaals het paard inspecteren. Inspectie door de jury. En dan mag hij een stap naar de hoek.
En dan in de hoek mag er aangedraafd worden. Oh, rustiger. Iets rustiger. Eén ronde is het. Eén ronde, dan mag de baan verlaten en komt catalogus nummer 40 in de baan. Janneke van Schäfer. En we zagen net Kayla van de Groenesteeg. Janneke van Schäfer, de jonge Tieme, mag zich opstellen. We stappen naar de hoek en daar wordt aangedraafd en er wordt hier duidelijke instructies gegeven. We moeten rustig aan. Geen gekkigheid. Nu moeten we het laten zien. Nu wordt er beoordeeld. Dan mogen ze allebei terugkomen en rondstappen. Kayla van de groep 3-jarige merries. De trots van onze fokdag. Nou, we hebben ze even wat langer laten stappen. We moesten het er ook even over hebben. Het zijn twee goede merries. Ook de ene is misschien iets rijker in zijn type. Ook iets beter kunnen draven.
Maar je hebt 2 gangen bij een paard die wij beoordelen. We hebben de galopper niet bij. Maar we hebben 2 gangen die we beoordelen. En dan denk ik toch dat je voor het paard wat het meest complete in zijn gangen is, dat we daarvoor hebben gekozen. Het zijn beide paarden met een goed exterieur, ook veel rastypen. Maar we hebben toch gekozen voor het paard wat ruim stapt en ook ruim draaft. Dus zou misschien iets meer front kunnen maken in die draf. Maar 2 hele goede gangen. Nummer 38 is de kampioen en nummer 40 is de reservekampioen. Nou, en ook hier natuurlijk meteen een dubbel kampioenschap. Beste driejarige, dat is een rosette. En dan de sjerp van de beste, of de kampioen van de 3 jaar en oudere merries. Dus dat is een rosette en een sjerp. En die gaat naar catalogus nummer 38, Kayla van de Groene Steeg. Ja, die mag erbij. Ja, Zeeuwse dag van... Ja. Dus de sjerp van de Zeeuwse dag van het paardkampioenschap, 3 jaar en ouderen, wordt ook omgehangen bij Kayla van de Groene Steeg. De jonge Tiede, Merrie, prachtig compleet. Jijke, moeder Jijke stal de Oergong, een Uldrikmoeder, Stermoeder. En gefokt door Bulthuis en Van Tevelen in Wamel. En in eigendom van vrouw van de Korput uit Best. En dan Janneke van Schever. In eigendom van Willem Lokhorst en mevrouw Bloemendaal uit Lunteren. Van harte proficiat. Prachtige teamen. Gefeliciteerd. Dankjewel hè. Wel moeilijk, maar goed gedaan. Ik zag het net moeilijk vast. Ja, dat is moeilijk, ja. Dankjewel. Proficiat. Ja. Hey, proficiat jullie. Nou, maar Jan Hein is ook een jaartje ouder geworden. Die is ook wat minder snel. Als iedereen klaar is met fotograferen, dan wil ik jullie uitnodigen voor die ereronde. Applaus. Voor deze Tiede Merrie die kampioen werd. 2 klappen in 1 keer. Beste driejarige. Kampioen 3 jaar en ouderen. Kayla van de Groene Steeg. En dan willen we ook graag de reservekampioen van de 3 jaar en ouderen nog een ronde zien lopen. Janneke van Schever, de jonge Tijmen Merrie, doet net, het was een moeilijke beslissing, fractie, maar een prachtige reservekampioen. En we zeggen, houden het rustig, want er is nog een ronde te gaan, er valt nog wat te winnen. En misschien gaat het dan valt net het kwartje dadelijk andersom. Je weet het niet. We willen alle paarden zonder de rosetten en sjerpen weer in de baan. En dan beginnen we weer bij 0. Het gaat over het Fokdagkampioenschap. De 2 beste merrieveulen. Of de jeugdkampioen en de reservejeugdkampioen natuurlijk. En dan de kampioen en reservekampioen van de 3 jaar en ouderen. Kampen met z'n allen.
Nou, we hebben besloten dat alle 4 de deelnemers nog een keer een ronde zullen draven. Er hoeft niet opgesteld te worden, binnenkomen, rondje draven, de baan verlaten en dan mag de volgende erin. Dus we beginnen met catalogus nummer 23, gewoon op catalogusvolgorde, alsof er niks aan de hand is. Rondje draven. En dan wordt het weer spannend. Wie gaat dit doen? En het is niet makkelijk jureren, lijkt mij, de Veules tegen de 3-jarigen. Maar ja, dat hoort erbij. Dat is het vak van de jury. Beurt aan Vaya, PD van de Zwarte Pronker. Nou, die heeft er opnieuw zin in. Heeft nog helemaal niks geleden van deze dag. Ze was daar straks reservejeugdkampioen. Eens kijken wat ze er nu van zal bakken, maar ze laat zich nog niet kennen. Een Ime Ketchalke. Lekker fris nog. De baan mag Veulentje even vangen en dan ik weet niet of ze dat wil. Ja, lekker showen. Anne Flantje P, de jeugdkampioen. En ook hier nog lekker fris. Gewoon rustig, zelfverzekerd. Dankjewel. Tjanne Flantje P. De jonge Tiede. Draven aan de catalogus nummer 38. De jonge Tiede. En we willen het rustig houden. De 10e keer Uldrik. Ze werd daarnet nog kampioen van de 3 jaar en ouderen, was de beste van de rubriek 3-jarigen. We gaan zien wat het nu weer wordt. En dan de laatste van het stel is catalogus nummer 40, Janneke van Schäfer. De Tieme-dochter, de Tieme-Kepier. Ja, ze zaten dicht bij elkaar, dus wie weet. Je weet het niet. Janneke van Schäfer. En dan gaan we weer terug naar binnen met z'n allen op catalogusvolgorde. En dan geef ik de microfoons weer aan Piet Bergsma, voorzitter van de jury, die samen met de jury tot een uitspraak zal komen.
4 kandidaten voor het algemeen dagkampioenschap. Het zijn 4 goede kandidaten. Het zijn 2 veuletjes. Het veuletje nummer 23 kun je toch zien dat de dag al wat vordert en het wat warmer wordt. Die begon wat vermoeid te raken. Had moeite om zijn balans te vinden in de draf in deze ronde. Wel een heel sterk gebouwd veulen, goed stappend. En bij de eerste kampioensronde zagen we ook dat hij heel goed kon draven. Maar voor vandaag mag hij naar stal en de wei weer in. Nummer 24. Een veulen met veel uithoudingsvermogen. Je ziet ook dat hij nog heel fris is. Een veulentje wat ook een edel hoofdje heeft. Zou misschien zijn rugje ietsje sterker mogen zijn. Maar wel goed stappend en ook heel sierlijk dravend. Maar voor vandaag moet hij toch zijn oudere soortgenoten voor laten gaan. Ook zij mag lekker de wei weer in. Ja, dan hebben we de 2 3-jarigen terug. En wij vonden eigenlijk, ondanks dat het enthousiasme van het aanjagen nog wel eens lastig wordt, omdat de paarden daar niet beter van worden meestal, hebben we toch wel besloten om nummer 38 weer kampioen te maken en nummer 40 de reservekampioen. Gefeliciteerd! Nee. Goed. We staan er klaar voor. Catalogus nummer 38. Fokdagkampioen van Oosterland, Zeeuwse Dag van het Paard 2022. Eeuwige roem. En daar hoort natuurlijk bij de sjerp, maar ook een deken die gesponsord is door Havens. Voerleverancier, volgens mij is het een winterdeken, dus ik denk dat het paard er best wel meteen erg warm van krijgt. Deze jonge Tiede komt uit ons eigen fokgebied en dat vinden we ontzettend leuk om onze eigen leden hier ook zoiets te mogen vieren. Sorry? Voor de eerder ronde wil ik graag de microfoon even hebben. Ik ga er even vooruit kijken. Proficiat. Jullie weer gefeliciteerd. Ja, dames en heren, ik wil er graag een hele kleine toevoeging op doen op de fokdag van het Friese paard in Zuid-Nederland. Zoals jullie weten hebben wij in Zuid-Nederland altijd 2 fokdagen. Dat is eentje hier in Oosterland en voorheen in Vrouwenpolder. Vorig jaar in Nisse. En de andere voorheen altijd in Hilvarenbeek en afgelopen jaar in Schijndel voor de eerste keer. Omdat er in 1 fokvereniging 2 fokdagen waren, is er altijd maar 1 fokdag uitgeroepen tot een erkende fokdag. En dat was dus altijd de fokdag in Brabant. Ik sta hier nu op dit moment namens de ambassadeur en niet namens bestuurslid van Zuid-Nederland, maar namens de ambassadeur van het Fries Paardenstamboek. En ik kan u melden dat de fokdag Oosterland ook genomineerd is als een echte fokdag. En we hebben ook
dit jaar voor de eerste keer een kampioensbord voor Oosterland, wat we voorheen nooit gehad hebben. Dus namens het KFPS, ook namens het bestuur en namens de directie, van harte proficiat. En ik zal nu de bord aan jou komen overhandigen. Proficiat. Dan wil ik graag een ereronde. Iedereen zorgt dat iedereen een beetje in veiligheid is. Nou, een warm applaus voor deze prachtige kampioen. Een rondje met de deken en dan natuurlijk nog één zonder. Deze rubriek is gesponsord door Havens. Met een prachtige geborduurde kampioensdeken. Maar ik denk dat we voor de foto's ook nog een rondje zonder deken willen. En dan de reservekampioen. En dan nog één keer zonder deken, onze kampioen. Even om vast te leggen op film. Want zonder deken is het toch mooier om te zien. Ja, nou krijgen we er natuurlijk niet meer genoeg van. Zal ik gewoon alles overnemen? Doe het dan maar. Ja. En de kampioen die sluit het feest af, zullen we maar zeggen. Wat geweldig. Nieuwe fokkers en dan op zo'n manier een kampioenschap beleven. Dat had ik niet verwacht. Dat had ik niet kunnen dromen, zei ze zelf net al tegen mij. En dat snap ik helemaal. Dat kun je ook niet verwachten. En vanmorgen zei ik al, we beginnen met zoveel paarden. En uiteindelijk blijven er 2 over. En dat is de reservekampioen en dat is jullie prachtige kampioen. En ik wens jullie er heel veel fokgeluk mee, want nu begint het eigenlijk. Hè, een prachtige 3-jarige, dat kan de basis zijn voor een hele mooie fokkerij. En dat wens ik jullie ook. Hiermee sluit ik ook deze prachtige fokdag af. Natuurlijk hebben we 's middags altijd zon. Dat is in Zeeland zo. En het is heel leuk om te horen dat we nu een officiële fokdag geworden zijn. Na 25 jaar geloof ik, of 30 jaar. Dus dat doet ons ook weer deugd. En dat is een extra stimulans om volgend jaar er weer lekker tegenaan te gaan hier in Zeeland. Dank voor uw medewerking. Dank voor de prachtige paarden die u hiermee naartoe gebracht heeft. En
Dank voor de saamhorigheid. En zoals ze daar allemaal lekker bezig zijn met die Zeeuwse trekpaarden, hebben wij natuurlijk ons enthousiasme voor de Friese paarden. Ik wens u een hele goede terugreis met al uw prachtige paarden en kampioenen. En ik zie u graag over een maand alweer 5 weken in Schijndel. En daar doen we nog eens even dunnetjes over. Ik sta hier met John van der Meulengraaf en Natasja van de Korput. Nou, hoe zijn jullie vanochtend van huis gegaan? Wat waren jullie verwachtingen? Ja, onze verwachtingen waren eigenlijk, ja, als we iets gaan bereiken, dan is het altijd meeval. Dus het is voor ons helemaal een verrassing. Ik vond het wel een leuk paard, maar ik weet het ook niet altijd. En wat is het geworden? Super, eerste stermerrie. En ons geluk kan niet op. En niet alleen een stermerrie, maar jullie hadden nog eens de handen vol. aan alle kampioensprijsjes. Ja, we zijn 2 keer kampioen mee geworden, dus ja, dat vinden we geweldig. Ja, ja. Ja, we zeggen altijd, je gaat bijna met niks van huis. Je hebt een paard, maar je hebt wel een lotje. Hè? We hebben hem als veulentje gekocht, omdat we het een heel leuk veulen vonden. En ja, we zijn beginnende fokkers. En ja, dit is het resultaat ervan. Ja, Jullie hebben als veulentje gekocht? We hebben als veulentje gekocht, ja, bij de fokker. Die hadden we meer paarden lopen en ja, daar hebben wij vonden toen een heel leuk veulentje. Toen liep hij in de kudde en daar hebben we hem gekocht. En ja, we hebben hem netjes opgepassen. En dit is het resultaat ervan. En hebben jullie meer paarden? Ja, we hebben meerdere paarden, ja. Ja. Daar fokken jullie ook mee? Daar fokken we ook mee. We hebben eerst andere rassen gehad, maar we zijn een jaar of 6, 7 geleden zijn we met Friese begonnen. En ja, daar willen we nu ook mee verder gaan. Ja. Ja, jullie hebben een goed lotje in handen daarvoor. Heb je er al gedekt? Nee, dat willen we nog niet. We willen ze eerst in de sport uitbrengen en dan willen we ermee gaan fokken. Heel mooi. Echt een mooie... En gaat ze naar de centrale keuring? Ja, dat willen we wel doen. Ja, daar denken we wel, daar hebben we net over nagedacht samen en dat gaan we wel doen. Ja. Ja, dan kunnen nog veel meer mensen van het paard genieten natuurlijk ook, hè? Ja, ja. En het wordt weer net zo spannend. Ja, net zo spannend. Het zal zo misschien, dat weet ik niet, uitvallen, maar onze dag kan niet kapot. Nou, heel veel succes met het paard en nog heel veel gelukkige tijden. En nou ja, veel succes in de sport en straks mooie veulens. En laten we hopen op de centrale keuring ook weer hele goede resultaten. We zullen het volgen met spanning. We gaan ervoor. We gaan ervoor. Dankjewel. Okay, dankjewel. Dankjewel. Zo goed. Nou, we zijn hier op een keuring in Zeeland. We hebben vandaag onder prima omstandigheden een hele mooie keuring gehad. Het was eigenlijk perfect. Ik heb vanmorgen de hengstenveulens gekeurd. We hadden 4 eerste premies, 8 tweede en 1 derde. Dus dat is een prima resultaat. Ook bij de merrieveulens waren er mooie resultaten. We hadden 3 eerste, 6 tweede en 1 derde. Dus al met al heel tevreden gevoel. Ook heel goede en ook in de kampioenskeuring totaalbeeld goed gelijnde veulens die ook heel makkelijk konden bewegen en veel souplesse toonden. Dus dat was mooi om te zien. Ook hadden we 2 beste 3-jarige merries in de kampioenskeuring. Die, nou ja, wat uiteindelijk toch de doorslag gaf was de bewegingen van het paard was even iets beter. Maar al met al 2 hele beste eerste premie stermerries. Ik sta hier bij Antoinette en Arjen Schouwen en bij Stan Derksen. En ja, eigenlijk met de vraag van hoe zijn jullie vanochtend van huis gegaan? Met de auto. We hebben de paarden opgeleid, toen zijn we hierheen gekomen. En met het idee om... het is een mooi paard, of een mooi veulen. Maar je moet altijd maar weer afwachten wat het wordt. En ze moeten zich laten zien op het moment dat het erom gaat. Dus ja, afwachten. En wat is het geworden? Het is beste hengstveulen van 2022 geworden in Oosterland. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Ja, en wordt het een opvolger? Want dit was Twan van Raapshille. Maar wij kennen ook nog een Kees van Raapshille. Gaat hij dezelfde kant uit? Nou ja, hij had in ieder geval hetzelfde nummer 4. Kees had ook nummer 4 en Twan had nu ook nummer 4. Dus ja, ik probeer maar nummer 4 volgend jaar ook te krijgen. Hoe zou dat gaan? Hoe krijgen we dat voor elkaar? Ik weet het niet. Ja, hoor. Dat het de regel is. Ja. Moet kunnen. Dus, nee, super blij. Ja. Nou, Stan staat hier ook niet voor niks. Want wat is jouw relatie met dit succes?
Ja, ik ben de fokker van Bo van Stal Bellefleur, de moeder van Twan. En ja, we zijn blij dat de merrie op goede plaatsen terechtkomen, dat ze daar de kansen krijgt. Met een mooie kampioensveulen. Het hoeveelste veulen is dat wat jullie er nu uit hebben? Nu zelf, dit is de eerste veulen wat we van Bo hebben. Dus ja. Ja, dus de eerste veulen wat we van Bo hebben. Hij is op het moment, hij is nu drachtig van Tjebbe. Nou ja, Tjebbe is ook een zoon van Bartelen. Van Bartelen. En ja, ik ben heel erg benieuwd hoe wat daar weer van komt. Ja. Dus. En wat gaat er met Twan gebeuren? Blijft u of... Toevallig heb ik nog een plekje voor hem in de opfok gereserveerd al. Maar ja, een goede kans dat het ook naar de... Er is ook een veiling tegenwoordig van Friese paarden. Dus we gaan nog even bezinnen, maar zijn plekje houden we nog even vast. Nou, ik wens jullie heel veel succes met hem. Heel veel geluk en nou, wat er van mag komen. Dank je wel. Dank je wel.